Dat wij niet onszelf zoeken, maar de ander. Dat we ons niet laten bepalen door onze gehechtheid alleen, maar dat wij moedig zijn en voor een goede zaak ons op het spel willen zetten. O God, wij bidden dat u voor alle mensen wereldwijd die daar waar zij leven tot een minderheid behoren en het moeilijk hebben ervoor. En wij bidden u voor de minderheden dat zij het oog hebben voor wie anders zijn. De meerderheden dat zij oog hebben voor wie anders zijn. Wij bidden voor de Turken, de Marokkanen, de Surinamers, de Indonesiërs in ons land en voor al die anderen die er ook nog zijn. Wij bidden u voor opinion leaders en andere mensen met een extra grote verantwoordelijkheid in de samenleving. Dat zij zich van die verantwoordelijkheid bewust zijn en zich in dienst stellen van de menselijkheid. Wij bidden u voor de internationale instellingen, de Verenigde Naties, het internationale strafhof, de Wereldraad van Kerk. En wij bidden voor de plaatselijke geloofsgemeenschap, niet alleen van christelijke signatuur. Maar we bidden ook voor onszelf als gemeente van Christus. Dat de onderlinge liefde groot mag zijn en in het nieuwe seizoen goede dingen tot stand mogen komen en we geïnspireerd mogen zijn. Wees met ieder die een speciale taak op zich heeft genomen. En wie daar moeilijk voelt, inspireer die om ook zijn of haar steen bij te gaan dragen. Speciaal bidden wij voor hen die uw heilzaamheidskracht extra nodig hebben, omdat zij ziek zijn. Wees u nabij.